Jeker jaar deze tocht maken en vooral blijven maken, kost natuurlijk veel tijd, veel geld en veel liefde en inzet van niet alleen de actieve schutenbemanning. Hoe wil ik daarom graag stilstaan, niet alleen bij ons shoot, maar ook bij al die lui die ons helpen bij het uitdragen van de schutentraditie. De shoot in de beginjaren was geen permanente shoot. Jeker seizoen wordt opnieuw in een vrachtwagen tot shoot getransformeerd. In Heidens karwei. Daar kwamen in 1969 veranderingen, doordat de wingbulen in december van dat jaar in het afkocht, waar omheen een permanent narrenschip gebouwd wordt. In 1988 schonk de Brandbeerbrouwerij Os op initiatief van Irelid Jan Hoen een DAF-vrachtwagen die op de werf van de firma Monster doet zusteren omgebouwd is tot ons huidige shoot. De oude shoot uit 1969 deed noenige meteens als narrenschip van de Monmuis uit klimmen en komen voor gedurende onze tocht nog wel eens tegen. De shoot van nu is 13 meter lang, 2,6 meter breed en had een hoogte van dik 4 meter. Het ganse gevaarte weegt zo'n 8,5 ton en voor jekere tocht wordt hij met veel zorg en toewijding nagekeken en onderhouden door de firma Love uit Heerlen. Lei Love, eigenaar van dit inmiddels 100 jaar oude stolse bedrijf, is stellig van een richtige schutenfamilie. Zijn oom Wim ging hem tussen 1956 en 1990 26 keer vuur als schutemaan. In de eerste jaren wordt de schuurdurgen een schutemaan zelf gevaren. De laatste jaren hebben we even onze eigen chauffeur die ons overal weer veilig naartoe vuurt. Tot 2019 wordt dat onze vriend Henk van Kerkhof. En vanaf afgelopen jaar is dat Huub Dirks. Manslu hoe de shoot niet zonder kind. Manslu en vrouwlu hoe de shoot ook niet ohne kind zijn ons sponsoren. Zo'n mond vuur de vastelovend maken we met enkele als dank voor een bijdrage in een alternatieve tocht, zodat ze kunnen ervaren wat het inhoudt om schutemaan te zien. Compleet met officiële ontvang op het gemeentehuis van Landgraaf met het nodige gesteggel door burgemeester Ramon Vlekken. Tot het bezoek aan de Brans in Wielder. Als vriend van de fokking in Vols. En officiële ontvang werd druk in Heerlen door 2 raadgekke schutenveteranen die in hanghulp nooit te veel is. En wat we het dan toch over veteranen hebben, op de Goonsdag. Hu dus, hebben we voor immer in de middag even een momentje voor onszelf. Om even lekker de bing en lang te strekken en een spelke te kaarten. Maar het is ook immer het moment, zo midden in de tocht, een moschip opnieuw te bevuurroden. Schutenveteranen Chef Graat, Ad Mane en Herman Laarhoven steunt er al ruim vuur onze aankomst klaar om ons op te vangen en te voorzien van nieuw eten, drinken en cadeaus. De vastelovend en daarmee ook de wingbulen steekt vol van tradities. Daarneven is het een groot gebruik om een schip en zijn bemanning in behouden vaart te wensen. Het is ook daarom dat Vira Shoot onze eigen almozenier hebben in de persoon van de Dirke van Heerlen, Hans Bouwman. Samen met zijn misdienaren burgemeester Emil Roemer en kaploon Rick Blom gaf hij ons ook dit jaar weer zeggen. En gans in de vastelovendstraditie met het omdraaien van de macht. De bovenste dus onder en de jongste boven. En het kan niet vaak genoeg gezag gebeuren. Maar van onze kant doet bijzonder veel dank voor het feit dat hier ons hulp om de shoot varend te houden. En mijn voorganger, cineast Rob Kessels, wil ik ook zelf graag danken voor jekes keer dat hij mij toch maar hulp met het maken van die schöne foto's. Zo, we varen weer naar de geboorteplaats van de shoot, Ad Nargonian.